Welcome, this is de energy vibration lezing voor de vismensen voor de derde week van april. Ik moet best wel zeggen bedankt voor de steun en de positive alignment of energy. Ik zie dat er is een rechtszaak voor jullie dames. Whatever the issue is, jullie blonde dames, daar is een rechtszaak. Daar is een deceptive situatie dat is gespeeld tegen jullie blonde dames, waar verdriet en het heeft mee te maken met de deceptiveness en iemand heeft wat gestolen van jou, gestolen je geluk en de deceptiveness. En ik zie dat ze komen achter wat is gebeurd. Dat een deceptive vrouw overseas heeft iets tegen jullie gedaan. En ik zie dat ze wordt gepakt voor het. Oké. Nou, een theft is gebeurd. Sommige van jullie een deceiving situatie, een theft is gebeurd. Sommige van jullie hebben iemand nieuw in je leven gebracht. En deze persoon heeft deceivingly iets gestolen van jou. Ik zie een cycle is over. Met een oude vrouw, whatever the issue en de situatie is. A cycle is over voor deze oude vrouw. However it is, en het is getransformeerd. Sommige van jullie oude mensen, a cycle is over voor een deceptive spelletje dat is gespeeld. Sommige van jullie dame is in het wachten. Sommige van jullie krijgt nieuws en is in het wachten. Je wil gewoon een eind naar een issue en een situatie. Maar de nieuws dat komt is best wel positieve nieuws. Ik zie dat informatie en je moeder ga je best wel helpen uit of een situatie. Ik zie dat sommige van jullie wordt succes met de situatie. Een moeder en een kind wordt zeer succesvol met de situatie. There was some deceptive play that is gedaan. En ik zie een moeder en een kind is goed. Sommige van jullie zitten te zorgen voor je kinderen of je moeder. There is some issues en situatie dat speelt. Ik zie een onderzoek is plaatsgenomen. Ik zie this happen en this is getransformeerd. Onverwacht verrassing komt voor jou, maar is in een pleasant manier. Omdat die gaat een onderzoek hier even gaan onderzoek. Een issue en een situatie dat heeft mee te maken met deze man. Oké? Dus, het theft is gebeurd. Tegen jullie wideren. Dus ik zie some deceptiveness dat je laat iemand winnen en de persoon of iets gestelen. Dus wees voorzichtig, oude mensen. Als je bent alleen, word voorzichtig omdat iets wordt gestolen van jullie. Ik zie sommige van jullie dames dat was in wachten voor hitsen. Het komt best wel in voor jou. De verdriet is nou over met een deceptive situatie met de jonge man en een vrouw. There was a jonge man and a vrouw that have some deceptive situatie gedaan. And it was an advocaat en een jonge man dat heeft some deceptive situatie gedaan. En ik zie dat dit is over, omdat ze heeft gezien wat is gebeurd. Een nieuw offer komt en je wordt niet meer betrokken en trapped door deceptive play en deceptive situatie. Dus de moeder en de kind, je wordt niet meer betrokken in dingen. En ik zie dat een positieve einde naar een deceptive situatie. Een kind kunnen terug bij jou komen. Dan zien wij een situatie met een ram. Een ramvrouw, some deceptive situatie, ze wordt gepakt voor het. Ik zie dat deze vrouw, deze is een ramvrouw, het is onder onderzoek voor een heel lange tijd. Ze wordt gepakt voor de deceptiveness dat ze heeft gedaan. Oké, ik zie die energie van militairen, dat is die energie van politie en onderzoek wordt gedaan door iemand en zijn familiebezetting en ik zie een onverwacht verrassing komen, omdat ze komen achter wie heeft je informatie en wie heeft wat tegen jou gedaan. Ik zie dat een dame gaat binnenkomen om jullie te helpen tegen deze deceptive situatie met een zakenman. Ik zie dat sommige van jullie dat is in een relatie met een ram. Je verlaat deze man. Deze man is zeer deceptive, oké?
En ik zie een andere dame hier. Ik zie een zeer vriendin komt binnen om jou te helpen met een deceptive situatie dat is gebeurd. Dus wat zie ik hier is dat out of dames, laat niemand binnen. Iemand komt met zijn zoetigheid, die komt om te stelen, oké? Een cycle is over met een nieuwe liefde voor sommigen van jullie. De conflict is over en de cycle is ook over met deze persoon, oké? Dan hebben wij dat sommige van jullie is nou je staan stevig in je schoenen tegen een rechter. Deze persoon, een advocaat, probeert even over jou om te lopen. En je staat stevig in je schoenen. En je zegt, luister nou, ik weet wie ik, hoe dingen is in elkaar. Dus, hey, en ja, je hebt het goed voor elkaar geregeld. Verdriet over je bezetting van wekens door deze vrouw. Probeer je geluks van je af te krijgen. Deze vrouw is een zeer nijdige vrouw. Deze vrouw kan een zeer deceptive advocaat. Dat heeft je informatie verkocht van wekens doordat ze kon de rechtszaak voor haar cliënt niet winnen. Dit is een vuur mensen dat probeer je geluk van jou te nemen bij deceptive situatie. Deze dame heeft je informatie verkocht en heeft gelogen en de bedriegen van wekens dat ze kon niet een rechtszaak winnen. En dat is de reden waarom ze probeert je geluk van jou af te pakken. Maar ze komt achter wat deze dame heeft gedaan met zijn leugens en deceptive zelf. Als een advocaat, je moet de mensen helpen en niet zo mensen informatie gaan vertrekken en verkocht aan anderen. Dat was niet eerlijk. Ik zie dat jullie hebben zeer in je schoenen gestaan. Ik zie een nieuw offer komt binnen en je staat stevig in je schoenen. Ik zie dat je vindt dat wat is aantrek bij jou is gebeurd. Je staat stevig in je schoenen en je zegt nee. En je krijgt het voor elkaar. Vanwege dat vrouw wat zeer deceptief wat ze heeft gedaan. Want het was iets wat, en ik ken in heel veel verschillende vormen dat je hebt een erfenis of er was iets, een erfenis of iets. En deze vrouw of informatie, omdat dat is al, het is gewoon, deze vrouw heeft gewoon geen haat en zeer deceptief, omdat ze zag dat er was geen win en ze hebben je informatie verkocht. Ze hebben mensen binnengehaald op je informatie. Ik zie een onderzoek wordt geplaatst. Een onderzoek wordt geplaatst door familiegeld. Want er is some deceptiveness dat mensen proberen je informatie en te gebruiken wat was gelaten bij je familie aan jou. En nou echt een onderzoek wordt geplaatst om te zien wat precies is gebeurd. Now, again, ik zie dat sommige van jullie staan stevig in je schoenen en vertel gewoon, hey, dit is nou klaar. Hier ga ik niet meer in. This is nou klaar. However, and whatever is gebeurd, this is nou klaar. Je belt me niet. Ik heb niks meer om te zeggen tegen jou. Dit is nou klaar. En ik zie, je staat stevig. En ik zie dat mensen gaat even zien de deceptive speel van deze man. En wat deze man heeft gedaan. En ik zie een eind komen voor deze man. Voor whatever the deceptive speel dat deze man heeft gedaan. Een zakenman. Zeer deceptive. Ik zie dat je staat tegen ze. En je krijgt het echt. Je bent zo, het says, het is je ex. Hey, ik ben hier klaar. Niet bij de deur komen. Het is afgelopen. En ik zie je staan zeer stevig in je schoenen. Want je realiseert dat deze man was zo deceptive. Wanneer je probeert gewoon op een goede manier iets om te regelen. Ik heb 2 energy 1 en 2. En jullie dames staan stevig op. Je luistert. Je probeert zorgen voor anderen. Je helpt mensen. En het is gewoon een goede week voor jullie. Dan zie ik dat sommige van jullie zoeken innerlijke sterkte. Je zoekt echt innerlijke sterkte om even samen een situatie op te lossen. Dames en heren, het is niet makkelijk, dat moet ik best wel zeggen, maar ik vind dat het is niet slecht als je staat stevig in je schoenen.
Ik zie dat heel veel mensen is gewoon deceptive en creëren deceptiveness voor anderen. En hier, nou is de tijd dat al de leugens en deceptiveness kom even boven water. En ik ga het even tegen jullie zeggen. Vraag voor innerlijke krachten en staan stevig tegen ontrekken. Ik hou van jullie. Namaste. Tot volgende keer.